Wol of geen grote terrassen in Noord-Friesland deze zomer. Zo'n verleden weken is er een soort reuring oer. Gewoon ondernemers kregen te jaren van de gemeente dat ze deze zomer haar een uitbreide coronaterrassen net houden maaien. En dit bracht grote zorgen met haar mee. En dat is best wel zoer. Ja, dat is toch wel een stukje omzet wat je mist. Hè? En vooral omdat wij net echt terras bieden kennen, omdat er de ruimte hier net voor is dat toch wel even een ding. Maar net alleen nog ondernemers maakt je haar zorgen. Ook rietsleden. De horecaondernemers zijn zoals hierachter wie elke altijd van die platons met drovende boten, die hebben wel op investeerd in coronatijd. En ja, ze hebben natuurlijk derde nooit die dingen erop waarom verzinnen, want die pestwoltjes waar die mensen op zitten, daar verzinnen ze zo'n platon net maar waarom. Als het juist wat die pontons bracht en ik in de binnenstad, dat mensen je langer blijven. En zei ze van, oh, wat is je gezellig en wat is je volle te dwan. Begreep ik net dat de gemeente zei van streep er terug in. Ook de brancheorganisatie voor de horeca maakt het haar zorgen over de inperking van 40% van de terrasruimte in Noord-Friesland. Maar wethouder Bert Koonstra helpt de geld uit de loft. Toch een bepaalde miscommunicatie of consternatie. Ik kan me wel indenken dat er vragen kwamen binnen. Het oude terrassenbeleid, coronabeleid, bloot aan zijn bestingen. Dus ze ging gewoon, zat nou extiert met de patons kunnen teruggingen. Op het moment, nou stel in september, zou het eindbesluit erin wijzen. Dan hadden de ondernemers dan iedere tijd om hun vergunning, dus dan gaan ze ruimschoots tijd om het in te vregen. Dus dan is er direct volle ruimte voor. Eind maart, begin april, zal het nieuwe concept terrassenbeleid klaarwezen en voorlijn worden aan de ondernemers. In als na december wordt dit voorlijn aan de gemeenterieën. En of dit nou mei als zonder pontons op het water is, dat is nog de vraag. Dat vier business nog net. En dat met mijn kant maar we zien van wat kan het in en wat kan het horen. En dan heb ik mij de ondernemers dat in het oren afstemmen.